me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Hey Don, you made this? Hoeveel verkeerde dingen gedaan. Als je ei opgaat met zijn prijs om zo'n schoen. Welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zoek om te like en subscribe. Zet aan mijn post notifications. Want ik weet niet dat ik me subscribe is zo. Vandaag hebben we nog een reaction. Luda Z. Ja. Ik heb mijn reaction op Luda. Ik heb de reaction gedaan. Maar het is nog niet uit. Zo. Maar ik denk die enige voor hij niet kon. Nou, we gaan aan toe. Ons gewoon praat Luda Z. En Pity Prince, ik weet niet maar gewoon niet. Ik heb op zijn channel gegaan, dus ik heb 2 jaar geleden gepost. Maar gewoon praat die mannen. Kijk ik mijn headphones. Ik maak genoeg om nieuwe headphones te kopen, maar ik kom niet aan niet. Ik kon niet aan niet. Ik moet 1000 subscribers zitten. Zoals je uit 1000 komt. Subscribe. Maar gewoon praat die mannen. What the fuck man, ik nou bewijs in die game als ik... Dat weet dus ik niet... Het is... Hoeveel keer moet ik van jullie zien dat ik die man respect? Als ik praat en als ik rip, moet jullie beats net relax. Hier zo jong gaat jullie kiss. Hoe ze reren geniet trip. Jullie rippers is like die skin op blik. Said I smell like dope, I'm shouting weeks, I'm trying to get stinky. Wacht. Luda ziet de different flow. Hij maakt die music video achter politiebakkie. Als hij moet doen, dan zijn motion. Jullie zullen verstaan niet. Yo. Maar zo, die mannen. Nah, die man is spuddy. Rich as fuck, watch redeeming Tommy. Been through hell, ain't been there since. Even if I were there, I wouldn't say hello to the mother kids. But hello to the other side. Reasons why these niggas dead. Ik tel al jou ogen honderd. Allemaal weet ik dat uitgemaakt. Hulle die reden gegloe in die nigga nie one. Zet ik fucking wel rijk geraakt. My vingers is al zeer getel van al die gele spijpenkats. Baby stiek my bland en laat ik a spit en bring my pijpenkaps. Yo, that crying like it's just only money. Praat, Luda, die praat. Hij maakt al papercuts van die geld, het al papercuts. Jullie zitten op die mensen level. Ik glaze nou. W glaze. Glaze nou. Hij had me gegloeid, maar ik nog steeds het uitgemaakt. Wat weet jullie van hij? Die man spuddy. Vrouw voor Bali, all my bitches love me and nigga I can cock it. I'ma stand on need to chop it. Fire Bruce, J and Buddy. I put everything on my mom, make my survive van vrouw Jotani. Ik het zo bij je doop geflip. Voel ik rip het, ik wil eens van het praten. Ik op die phones aan mijn beats, street beat, busy as is van Abu Dhabi. Zie voor die rippers, ik stig en ik kan alsjeblieft moet mij niet fucking plannen. Anders moet ik gewoon komen op je blok en het opbom zoals in Pakistan. Hoeveel keer moet ik van jullie zien dat ik die man respect? Als ik praat en als ik rip, moet jullie beats net relax. Hier zo jong gaat jullie kiss. Hoe ze reren geniet trip. Jullie rippers is like die skin op blik. Said I smell like dope, I'm shouting weeks, I'm trying to get stinking rich as fuck, watch redeeming Tommy. Been through hell, ain't been there since. Even if I were there, I wouldn't say hello to the mother kids. But hello to the other side. Reasons why these niggas dead. Reasons why these hitters dead. Reasons why these hitters dead. Reasons why these hitters dead. Oké, die bro spatoek Pretty Prince. Wat is nou? Hij is spatoek. Spaar de glaze. Maar ik weet ik het van. Die reactions gaan nog govies. aan die bokken spelen weer amper. Nog 10 minuten. Die bokken gaan nou spelen. Gauw denk die. Reasons why these hitters dead.
Je moet ik ook Chris Audinier zeggen, mal. Maar ja, zeg wat jullie denken in de comments. Maak je commentaar, like en subscribe. En zet aan je post notifications. En ik zie jullie weer. Help me, nigga.